Ja, goedemorgen. Dit is een hele bijzondere sessie. 3 leveringen, 3 hypotheken. Net één, maar 3 keerpaktes moesten van de maand terug notaris Postma behandeld worden. 3 keer sleutels doordragen en 3 keer blom. En daarmee kregen 3 gezinnen een nieuw huis. Een unieke deal, maar hoe werkt het nou eens? Huiseigenaar A keert het huis van huiseigenaar B. Huiseigenaar B keert weer het huis van huiseigenaar C. En C gaat in het huis van eigenaar A. En zo gaan ze alle 3 een nieuw plakje en binnen ze haar een oude huis kwijt. Nou, ons huis stond bijna 2 jaar in de verkoop. En we krijgen nog een kleintje, dus ik werd een beetje wanhopig. Dus ik ben naar onze makelaar gegaan, naar Jan. Ik zei, zijn er ook mogelijkheden voor woningruil? Nou, wij hebben altijd al een jaar het eigen op dit huis. Dus naar aanleiding daarvan hebben we het huis te keer zetten. En er kwamen bij ons geen keepers. En toen hadden we zoiets van, af en toe ben wij bellen van, nou, we hebben misschien wel belangstellenden. En dan hebben we het een driehoeksverhouding. Wij zagen dit huisje, we waren de Gekkel. En die in dit huisje woonde, die vrouw kreeg een baby en die moest groter gaan wonen. Die ging kijken bij de familie Wiggers. En Wiggers die had nog steeds plannen om in ons huis te kunnen wonen. En we kwamen bij elkaar en het was toppie. De woningmarkt zit bot op slot, ekkeljout. En dus zegt de makkelder in dit idee een grote kans. Iedere kans die moet je grijpen. En ik ben daarin gedoken. Er was 1 andere makelaar betrokken, die heb ik benaderd. Die heeft zich er ook voor ingezet. En zo zijn we uiteindelijk hierop gekomen. Maar het heeft wel het nodige tijd en moeite gekost. Veel gesprekken gevoerd. Ja, soort praten? Ja, heel veel praten. Maar dat doen makelaars, dus dat is niet zo'n probleem. De Witte denkt dat deze constructie in de toekomst volle vaker tappast worden moet. En hier op de collega's dan ook op om ermee aan de slag te gaan. Als jij partijen kunt vinden, dan gaat het om die geïnteresseerd zijn in bepaalde woningen of een soort of een wijk. Dan moet je daar denk ik als makelaar, als je ertussen zit, moet je daarop inspringen. En mensen ook mogelijkheden aanreiken van woningen. Ja, dus makelaars moeten even een oorstinken. Ja, makelaars, de tijd dat de makelaars rustig achteroverleunend konden wachten op klanten die vlot een woning kochten. En vervolgens weer over naar de volgende. Die tijd die ligt inmiddels echt achter ons.